De Rabobank Ljouwert Noordwest-Friesland sluit een tal van zijn kantoren. De bank docht dat omdat hield meer klanten haar zaken via het internet regelen. Het gaat onder andere om de vestigingen in Haas, Stiens en Friesland. Naast het sluiten van kantoren binnen de vestigingen in Midslaan op Skilge en in Sint-Anne-Tenaai minder lange jippen en verdwijnt de Hildautomaat in mijn naam. Het Joopje Huisman Museum in Warkum krijgt 3 ton van de Bank Giro Loterij. Het museum zult Jild broeken om lesprogramma's op te zetten. Ik mag maar de bijdrage een breder publiek naar het museum lutsen worden. Het al beziekers hoe dat nog dan in mijn matten hoort op zijn minst 54.000 per jaar. Sven Kramer start net op een 1500 meter op de Olympische Spelen in Sochi. Na de 4 kilometer werd al bekend dat er twijfelen. Had er alles net starten zo, maar nu is de knoop dus teruggehakt. Kramer wil hem heel doorjochtje op het 10 kilometer. Ik denk dat de 1500 meter net past in een goede tarriering op die afstand. In zijn plek riet Jan Blokhuizen. Joen is Rijn, letter buien, maar ik opklarings. Er stiet een hudde onstwarmheftige zuidwestenwind. Maar aan de kust en op het water kan ze op zwieren windstjetten. Het wordt een gratis fjouwer. Morgen buien met windstjetten, perioden met zinnen. Het wordt 8 graden. De zuidwestenwind is dan matig onkrachtig.